Wie vanuit de lucht Nationaal Park De Hamert bekijkt, ziet de heideverbindingszones duidelijk liggen. Ze doorkruisen het hele natuurgebied. Niet alleen voor bescherming van diersoorten, maar ook voor brandpreventie. We hebben een klein klimmetje gemaakt, met een goede reden denk ik dan. Hè? Ja, het geeft natuurlijk een mooi overzicht van hoe dit hier tussen de bossen in ligt. We staan nu hier in deze zone. Oké. En als je dan gaat kijken van wat hebben we hier allemaal aan zones. Hier ligt de zone, hier ligt een zone, hier ligt een zone, hier ligt een zone, hier ligt een zone. Dat is oudere hei, die is verbonden met die. Die is ook zo verbonden met die. Maar wat dit ook doet, is zorgen dat als je hier brand krijgt, dan loopt het eigenlijk met de meest overheersende wind, loopt het hier dood tegen die brandgang aan. Dus daarom is het vaak toch wel een 30, 40, soms hier is het net wat breder aangezet, meter. Zodat het niet van het ene bos naar het andere bos overvliegt. Ja. En je kunt natuurlijk wel snappen dat als hier de brand op komt, dan hou je makkelijk onder controle dan als het in het bos komt of het gaat door de kronen. Ja, dan stop je er echt helemaal niks aan. Hoe is het dan nu met de hei? Is het allemaal een beetje aangetrokken weer? Nou, het is maar goed dat we vorig jaar wat regen hebben gehad. Want de 3 jaren daarvoor, je ziet het hier ook wel een beetje aan de hei. Het is eigenlijk vooral heel veel mos. Braamopslag, achter krijg je weer wat hei. Ja, dat heeft ook te maken met de droogte die we hebben gehad. Heel veel hei is afgestorven. Ja. Een ander punt is dat de braam ook wel door de hoeveelheid stikstof die uit de lucht naar beneden komt, het hier eigenlijk op een plek waar je het niet verwacht, heel erg goed doet. Ja, als er 1 schaap over de heide, de verbindingszones gaat, dan volgen er meer. Hè? Nou, dan volgen er meer. Ik heb ze niet geteld. Nee. Maar je moet ze eigenlijk niet storen, want ze zijn echt druk aan het werk. Ja. Het ziet er niet zo uit. Dat zijn de beheerders, hè? Ja, dat zijn de beheerders, die doen het echte werk. Als je niks doet, dan zie je het al, er zit overal, zie je de berkjes opkomen. Ja. En als je dat zijn gang laat gaan, ja, dan kun je eigenlijk op je klompen aanvoelen. Kijk, 10, 15 jaar verder, dan heb je hier een berkenbos. Ja. En dat wil je niet, want dan ben je alle zon en zoninschijning en al je hei ben je weer kwijt. Dus daarom hebben we deze dames aangesteld om het terrein te beheren. Het heidelandschap is een landschap waar is ontstaan doordat er te veel begraasd is, te veel door mensen ingewerkt is, bomen weggezaagd. De schapen gingen vroeger de hei op en dan werden ze teruggebracht in een hok om te keutelen en dan samen met heideplaggen die ze ook weer afstaken. Dus eigenlijk wat we hebben gedaan is de grond uitgeput in de loop van de tijd. Mm-hmm. En dat is hei geworden, van bos naar hei. En we hebben een hele poos hei gehad. En toen was het op een gegeven moment af met de schapenbeer omdat we kunstmest kregen en dat soort dingen. Waren de schapen minder belangrijk. Er kwamen mijnen in Zuid-Limburg, er was hout voor nodig. Planten we dennen aan op die plekken die we niet meer nodig hadden. Dus werd alles bos. Alleen vonden we het op een gegeven moment toch wel, kwamen we tot het inzicht dat als alle hei weg is, dan ben je ook een bepaald type natuur ben je kwijt. Ja, dus niet bos of hei, maar bos en hei. Bos en hei. Inzetten op bos en hei. Maar heeft dat ook het gewenste resultaat? Zometeen meer daarover. En dan zien we ook hoe het succes wordt gemeten.